Twee van deze Nederlandse sleepboten zullen op zoek gaan naar de belangrijke zwarte doos. Op dit moment liggen de schepen voor anker in Brazilië. Hier zullen ze eerst uitgerust worden met sonarapparatuur en technici. Die zijn ook hard nodig, want het wordt zoeken naar een speld in een hooiberg. De doos moet in de Atlantische Oceaan gevonden worden in een gebied van duizenden vierkante kilometers, waar het 5000 meter diep is. Bij de crash eind mei kwamen 228 mensen om, onder wie twee Nederlanders. Eerst dachten onderzoekers dat noodweer of een defecte snelheidsmeter de oorzaak van het ongeluk was. Maar gisteren werd bekend dat er mogelijk twee moslim-extremisten aan boord zaten. De zwarte doos zal aan alle onzekerheid een eind moeten maken. De Nederlandse schepen zullen waarschijnlijk morgen uitvaren.